Mees, in de laatste minuut het eerste vlies van het seizoen. Hoe komt hij binnen? Het is even slikken, maar ik denk niet dat we te lang ermee kunnen zitten, want woensdag hebben we alweer een wedstrijd. Dus het seizoen is nog lang en het kan gebeuren. Het mag niet nog een keer gebeuren, maar woensdag moeten we weer staan. Dus we moeten gewoon kop op en focussen op woensdag. Direct na het tegendoelpunt wordt de wedstrijd tijdelijk gestaakt. Kunnen jullie dan nog een plan maken in de kleedkamer? Ja, het plan was gewoon bikkelen tot de laatste seconde en niet de kop laten hangen. Ik denk dat we dat hadden we al met elkaar afgesproken en scoren zij die goal. Maar het zat vandaag gewoon niet mee. Ja, zat het er vandaag ook gewoon niet in? Jawel, ik denk dat wij de betere ploeg waren. We hadden ook meer gecreëerd dan hun hebben nul kansen gehad. We hadden wel meer kunnen doen. Maar zonde gewoon. Wat maakt het voor jullie zo lastig om kansen te creëren? Ja, ik weet het niet om eerlijk te zijn. Ik denk dat we gewoon goed voetbal spelen. Alleen ene wedstrijd zit het mee en vandaag zat het niet echt mee. Dus ja. Je zei net zelf al, niet te lang mee zitten. Woensdag staat de volgende wedstrijd alweer voor de deur. Is het dan wel lekker? Dat het gelijk door kan gaan? Ja. Dat is top. Je komt in een bepaald ritme wat we ook hadden toen we Europees speelden. Dan krijg je ook dat gevoel met het team dat je ergens naar werkt. Ergens naartoe wilt werken met het team. En we zijn nog goed bezig. Alleen vandaag zat er niet mee. Ja, dank je wel.